hier eigenlijk gewoon, je zit eigenlijk zeg maar zoals de nieuwe naam eigenlijk ook al wel een beetje zegt, framerunning. Dat zijn eigenlijk gewoon deze stangen en eigenlijk gewoon met wielen en een borststeun en een zadel. En ja, dan moet je eigenlijk zo hard mogelijk rennen. Rennen. Daar staat weer een rode pion, daar ga je omheen. En dan liggen de hoepels. Wat doe je in de hoepels? Dan moet je je voet afzetten en dan niet in de moeras. Ik ben kinderhoeftherapeut, dus ik ben werkgerelateerd hiervoor gevraagd in 2017. En toen zijn we in januari 2018 begonnen met een groepje van 3 kinderen. En inmiddels trainen er elke week 16. Oorspronkelijk zijn we begonnen op de atletiekbaan. Maar het is wel heel fijn dat we niet in weer en wind met stromende regen buiten op de atletiekbaan staan. En als het echt heel erg koud is. Dus dit is een fantastische manier om toch door te kunnen trainen in de winter. En hoe is dit voor jou? Ja, mooi. Ik vind het fantastisch om bij te dragen aan de ontwikkeling van deze kinderen. En elke week weer die mooie, blije gezichtjes te zien. Ja, omdat je heel hard kan racen, hè? Dat is mooi. Ja. Ja. Ja, zeker. Dat ik gewoon leuk kan rennen op een racetrack. Ja. Maar anders heb je er een beetje problemen mee met rennen? Ja, ik ben heel snel moe, dus het is lastiger om andere sporten te doen. Ik vind het een leuke sport. Ja? Ja. En wat maakt het zo leuk? Het racen. En wat feels dan? Blij. Nou, je hebt eigenlijk zeg maar gewoon een beetje een gezamenlijke sport. Omdat ik namelijk ook een spierziekte heb. En ik daardoor dan niet echt heel veel bepaalde dingen eigenlijk kan doen. En omdat je nu eigenlijk zeg maar ook wel ondersteuning hebt zeg maar, van de framerunner, scheelt het nu ook wel weer. Ja. Dus dat is ook gewoon wel weer heel fijn eigenlijk. En wat is dat dan voor ziekte? Wat kist er wol of wat kist er net? Ik kan eigenlijk gewoon niet hele lange einden lopen. En zo, maar voor de rest kan ik het op zich wel. Wat voel je dan als je dit doet? Gewoon, dat ben ik gewoon, dus brengt mij gewoon voor dat ik gewoon vrij ben. Hoe doet juf het? Ik vind het heel erg goed. Ja, is er wel leer voor jou? Ja.